So, we bali wale spekyo di tapu na Vera Bacadina, want druk Bacadina als je het mij vraagt. Dus we bali ala sama mooi sitio di tapa Bacana. Tide na 10 januari, 10 day fudufu Bacayali. Echt, ate go snel, dus ja, hier ali sfeer BD. En nou, hoe de helemaal eind januari kaba. Dus je begrijpt dat je asanego boem snel. Maar ja, onvoelelijk. Dus na kinta kan gaan gili tampu na veda weekend. Enigszins mi breedte. Dat udo anja weekend voor mi teken wan king rust ook toe, want dat heb ik ook nodig. Je begrijpt. Maar ja, Sande die moet doen. Want om die ik ben al zeggen, op de eerste plaats biedt me voor ons schuldig, want mi sap taki den sama de Lukwa TV de kijkers dat de man best de wacht op programma. Trouwens, dat programma kon, maar we hadden wat technische problemen. De man poeng baka meer begrijp voor de technische mensen ja. En ono de mij ook wat tangen in voor solugu, do antabego abawa geluidsprobleem. Dat je geluid no be boom. En de mij ook in voor solugu dat je geluid de in orde en baka dat die dat de man stem even af onting uitzenden de kom de man give me a garantie taki bagili ka taigire sama taki au kong maar de man ook in voor solugu taki. De man zette een technisch probleem die de aan geluid. En de man taki wisi van tanga maar jo vinden we een oplossing. Dus bij deze maar die nocha uitzending voor SDA TV die man ting. Dan ade so taki na een technisch probleem hoe baby. Dus we kisi pardon ja piside. Maar we ook kunnen voor solo taki oplossing kon aini. Na tanse dan ja bi ruimte voor reageer altijd het tabu 8925148 of 8788547. Dat naar de nummers voor ja die kan app kon of je send een sms. Dus ama ja sabi wo kwanga app sani. Dan altijd die kan send een sms. Dat die makkelijk ook toe. Dat ja oru gwenti. De man dat ja met ja oru zo. Bika mie so leja app gi probleem te da sama eteke app lukusa edu. Maar sms mi as denki de sande de al zodanige sms. Not toch bar. Dus bijna liever dadelijk mina zo sms mo sms. Want dadelijk de mij lukumitori. Ja toch. Oké. Maar goed. Tidak min bellen aan Marinus B. Maar eigenlijk mi bij een belinspecteur Naarden. Maar ja sabi. Maar sabi even. Maar me staki me probeer voor contacten mama. Nee, leuk. Want die de man bego boang een aantal cocaïne die de man bevinden de afgelopen tijd. Die de man ting, de man bonding a kraka. Dus akataka manjanya a drukte voor a hipistoli dete. Want mi wan je sampasa precies a Sunny Point SID. Mi taki schots losjanda sutu. Fire osu de bon osu. Dan brandweer bij go en dan de mahinder brandweer, bos brandweer wagi ruit. Dus alla de sande na takita pas stratisa uye. Uno sabi sana fijne verzaak vandaar dat we wan meke contact aan hoofdinspecteur Naarden voor je uitleg. Maar me probeer het en me hoop dat ik te voekaba uitzenden ja, dat uka abi more informatie of tenminste kan ja leuk hoe dat kan hoofdinspecteur Naarden. Maar voor go vanuit sang we je tapa strati. Op de eerste plaats afijn taki sutu uno sasana tobi. Maar nou is van tobi op bigi maar uno denki taki zeker te we begrijp dat jij go ababus konde piking. Daar is ja de sani die we taki. Te we taki ase fu lanti mu duzan lanti mu seka sani. Maar de disi na de san di we eke bus konde piking mu chayu se via wan leti fasi. Isabi de peche ke Sunny Point kai ko rangu Evram pemo u kai gimi.
Ala de president na so we chai o ginen kaba, we chai uneno bung. Irelati una afu kibi toja undo tava ufusani. Uneno bung. I begrijp dat er zijn jij passa baka. Dat we een extra smet zou we kiezen uning. Maar terwijl we jenya konde yape, bus konde piking. Bunfu bunsan de di we do. Bunfu bunsan de di une kaya ini. Ma aden disi azo emo chewa mo gan flaka unen tapu. Biga akang alibi walibi sama pelibi sama dena peto bie meke telibi sama no jawa pes geloof me gumblat frok tu ala sanye de probleem na ide maar isi telibi sama doe de gode da probleem musu de na to bisa de na fetisa de maar da chabo ko kaba weti de usi wan tren taki ageke sama na ipu fetimo isi efana de telefoon de o teke film of de bali veti, maar voor poa veti de no de. I begrijp. We dat je zo'n simpa kabaneng. Autoriteiten die abi aan recht voor tree op, voor doe de woko. Nee, via go hinder de man baka. Dat me fentaki. Dat no chayu se via wan leti fasi. En zo lees je dat je ziet er zijn je fene pesi. Na gaan wan na piki wan ala de jan. Ni ta wan no de je bali kabamo. Tawa no de bali kabamo. Dus dat die de wani waarschuw. Ik heb van sani poka zo ni point. Ik heb van we taki ya uno. Venya fijne fatoli. Maar we taki op basis voor de informatie die de tapa strati. Je begrijpt me. Taki we begrijp taki de man boko brandweer wagiro. En voor dat die na toe. Dat die no kan. We ke bus kones man no kacha you se so an fasi. Dus de zijn de weke kind taki altijd wat taki ding. De day die we doen bonsani. Wat taking, maar de foto aan de poli wan die we doen taking tu au kibien. Omdat un chayu sef ya wan fasi wan lespeki fasya inya konde ya. En san pasa we begrijp Sonny Point is de da no pasa boom. De san de mu tapu, de san de mu kaba umwe dia peshe ke gawa wisha piki wa ume poi bali kaba. Tesani na igo boom. Bika fuwe fa tobi efu na tobi sawe begrijp fene pesi de kaba. Nee fu brantu ere kon fu kon kiwa fire. Sama yu fu gota ki gota pu brantu ere pasi. Ate skouto kwa ini te skouto handela wan bepaalde wijze. Da wo fene taki skouto no lobby njukanenge. Da wo fene taki skouto no lobby buskone sama. Ma da leiwe leitok. Na fasi va uchayu sefi. Bika skouto bia leti fu trade op. A brantu ere bia leti ne plechti ne woko jape. En te wa autoriteite kon dwe woko. No wa sama na bia makti de fu go tapen. En ino mu hali pocha ini de fu go tapen ook toe. I begrijp sa wetaki. Dus u waarschuw de sama je abi de denki de. U waarschuw de boyanga de meisje de abi de paki sei de. Taki dati anawa bung denki anawa bung gedrag. U mu kabanga de soutu paki sei anga de soutu libi de. U chayu sefia wa leti fasi. Meke u chaya lespeki nendi buskonde sama abi. Buskone sama, altijd tu taki u sefia taken, tana si sefia taken ju, wabi lespeki ma meke u holia lespeki de hei, anafu diwe chaine fu baka piking, da umu pole asani. Bika saut sampasa aso ni poinda no bunto. Teta mate wan serieus problema de te brandweer na wanikong. Da wo bari taki brandweer ye we meke deel fusana, konde ma brandweer na ikonde na ukoya, efa so we gedragu. Te wan problema de te skoutu na ukong, da wo bari taki skoutu na iluku da de na ukoya. Maar disi na fasi fa we chayu sefi. Desu de mataki te seka de udu, imemembe de. Uno mu teke waye de fusani, da wo teke wan san fu du soumar, fu pe stoer. Want dat is stoer soumar toch? Sama poya ngalantia. Je teke waye de fu ligei. Omdat kan wat tuta ma jasi kise. Ufere di fo man da wo wani ligei. Man no wa sama no poya ngalantia na awisi so tu loyo wani lo lantio miti yunamo. Desu was coding. Ubali kaba komoto yaso arangula werktide aini kintaki. Taki meke uno gedragu se via de so tu faside. Meke uno poya bunen fu buskone sama mo.
chayu se via wan letivasi. We begrijpt, Toby Sade, Solisha Toby, na ja bien na, hij lopen uit de hand, dat kunnen we begrijpen, wat Libisama. Maar ja lopen uit de hand, da afosi pesi, na widi jape, na umu bali kaba. Na umu se kasani, da ifa koso fara taki lanche kwai ni tu, da unomu go tapu lanti pasi, di kawa upoi. Da unomu pu beide sande de su bali, beide iso, en ja programma ja zo, make jou ye. En make jou abi respecti de autoriteiten. Die kan was man nou gi more autoriteiten ja zo. Dus u chayu sefi, awaleti pasi maar natuurlijk. Wie van redactie het dan probeer ja, fu make contact aan inspecteur Naarden, fu luku efu u kan bereiken te fu giwa fini informatie aan VNPC na Shanda. Ken bel Marinus B direct. Ken me look een nummer voor Marinus B. Want mi want taki even over, mi begrijp. Ronnie Brunswijk aan Chandrika Persat Santoki. De man, we hebben een gesprek. Maar ko ja Marinus B kan je maar vertellen. Sabi bravo wat druk man. Eerlijk gezegd, ik probeer voor bellen aan mij. Dus dat is de eerlijk voor taki. Want dadelijk, de man vier, ik heb me bel, maar no want te gaan aan mij of zo. Nee, me no bel. Ik probeer toe, maar ik probeer bel bij. Want je sabi meestal kan de man wakker. Bravo, me sparen wan bunde. Voor tja, man kan je niet in taki ko fusta man. Want mi begrijp bericht. Hij circuleert ook toe. Dat je tenminste binnen de kringen voel. Apart even man. Dat allemaal dat je de fire. En no abop egwe na next level. Abop egwe na next level. Dus I attack nu eens voor je. Dus, maar daar hebben mensen kan maar ja, dus abap ik next level. Bigi bravo taki dus. Wabude wo kaya man koko wanga mas do uitgebreid. Go taki atolia zo maar make me zoek nummer voor Marinus B. Marinus B. Oké. En dan 8847. Vanaf denk je me ook aan mijn nummer. Ja, zo zal mij bel zomaar toch. Oké, koluku in hoeverre. Ook al kiesie Marinus B. Na telefoon. Ko takanga man even. Want u begrijpt Bob Sevi. Marinus B. Faigo ide live tapa radio en Kintaki. Anga bagili. Sang anya ide. Faigo mas gili nanga de luisteraar. Ai go fai pasai yali. Oh, sai mooi anga yusrefi. Eu pasai mooi anga de fugado. Okay, bagili. Sanja in het parlement idee, begrijpen we hebben openbare vergadering? Nee, openbare commissievergadering. Oh, we hebben commissievergadering. We hebben huishoudelijke vergadering, nou, omdat dat ik heb nog een tijdje heb. Oké, maar zijn beetje commissievergadering, dus dan een beetje onderwerp. Meestal nou, want de commissie voor bereiwetten voor verdragen. En voorzitter komt op agenda voor takje over de voordrachten voor oppositie qua president voor een constitutioneel hof. Maar nou lid voor de oppositie reageren niet op waardoor vinden ze dat wanneer want even hoe kiezen die takje de voordrachten voor een coalitie keur goed kaba. Dat is eigenlijk takje over de voordrachten voor oppositie no. Maar vaso keur goed door een president of? Ja, president toch? Ja.
Oh, kisi bericht kaba dus dat ja nieuws. Ja, a bifi skifi pa parlement kaba. Ja, dus terwijl een voorzitter takje potina agenda takje ja, no, de oude over de voordrachten voor oppositie. De president skifi hoe kabataki akkoorden doen voor coalitie goed. Dus jouw pa agenda per nieuws, stemmen van ons heeft nou want sama mo piki wansani. Jouw lien se via spook toe. Ne ataki kabapi, je stakja irritering, maar vouw takje over wansani, ja demo, ja. Ja. Maar dat, dus de code dat je daar Afrika zo dan een constitutioneel hof op bemand door de voordrachten gewoon van dus dat want dat je nou een parlement constitutioneel hof moet gevaar dit, dus daarom te qua bifi dat je president reageert dat je hij benoemt de leden die door het parlement zijn voorgedragen, we betreuren in de democratie. Die kan dat nou een voordracht voor een coalitie. Niet eens een coalitie naar NDP. Die kan wel zien voor de partij die jij in een coalitie. Maar de na Italië, de maar gewoon de informeert dit toch? Oh, we hebben een politiek de man naar Italië, want de jij in een coalitie, want die hebben bij jij niet daar. Misabi tak in een voorzitter voor een zo ik weet dat je hebt het besluit. Afstemmen bij de. En ik waar vanuit dat je tegen jij in een coalitie dat die moet jij in een positie de. Ja, moet jij neem voor koude in naar die toe. Oké, maar oppositie zou we doen protest tegen aanwijzen, want ik heb van Utaki, de regering zei contactie, de keur aan voordracht van het parlement, maar dat is niet waar toch? Oui, meestal had je zo dat je nou een gebruik dat je te een besluit bij meerderheid dat we dat je een parlementair besluit. Ja, dus de president per meer mooi. Ja. Maar in feite, de man meerderheid dat voor de man de democratisch ingeborst, dan de zijn ja de doen. Want een constitutioneel hof geen moment, en dan heb je over de samaye, want geloof me, want toen bonen jij niet aan een samanga track record. Die we bibi taki we, dus ik denk, kan dit is doen en voor de nog kiezen politiek, of wij apisi de poe, maar ja, die breed gedragen door aan weerszijden. Maar dat ja, een wet is schieven voor toch? Ja, een wet dat je parlement, ja. Dus, ik begrijp het, maar ja, goed. Maar dat tenminste dat ja nieuws, want dat ja weer de bekend en minste het ja mi. Dat je nou zo aan regering keuring. Ja, dat ik geen vaya voor. Want natuurlijk ook is aan BV's heeft. Oké, maar na tase Bunyonsu gisana konde dinsdag jongstleden Apache aan total meke bekend taki de Venjoli en blok 58 no even mij bien boom. Ja. Vadat ik over naar politieke partij abo. Want no politiek moet beslis zo to plan van wat doe zeker te eigen aba de verdiensten daaruit. Van om te kala konego mon van abo akon over abo. Me ko begin aan mi persoon en ke sana man mi breedte gevaarlijk me ke taki o Venjoli weliswaar o fen kan de ube ma bi patiëntie bi kan te iluko a reactie fu apache dat dengi antaki di akaba finite want we taki o Venjoli dan umusa biomen umusa a rapport duidelijk ja taki na some barrel want imuluku taki teden Guyana Venjoli dat de an check some what hallo? Hallo? Ja, je follow weg gewoon zo te fasi kan im holia telefoon want ta fasi. Okay. Ja, so boom. Okay, maar u polo te na pikin polo omdat na dat je wani. Ja? En zou bereiken aan pistool ape. Na taki wo de chai pipa iman di meke. Ja, want alles maar moest taki chai pipa iman meke na konde ya.
Dan wa momente kon pede mu fai baka. Dan ufu den so utu seigi fu gado ya de. Dan a deke a ati jubi olita ki oho. Sa umichu. Dan we abi wan piki lektia wati taki oke ya kan go bun etianga sana. Ifu stan. Dus dat na wan sani a igimo hope. Ma a franto to di a olifende yam e chai en dati. Alles sana mamu begrijpen. Denk sama die alikia programma via mu begrijpen. Oli no wan taki konde e gubete. Te ifenjoli, te abioli. Dika efu oli betekent automatisch dat je konde e gudu. Da Venezuela abio jainya posisi jade nuno. Dika fu Zuid-Amerika da jangan na wan konde abioli ke Venezuela. Maar non den pinate omdat leiderschapprobleem jape, corruptie jape, vriendjespolitiek. Ja? Wat picking groep namo echt niet. Je ziet? Dus daarom weet ik a olia umusorgu meer dan ooit. Menke faibe denk ik dat je ja ugo stem ook sama mu stem gi. Je ziet nou in te kabosloit dat je mi mugo stem upoti aulia ini wa franto to regeren aan. Je zorgt dat jouw ontwikkeling kondianga de inkomsten vindt. Je zorgt dat je de inkomsten die komen toe in je olie business ja. Nu door die groep, a laagste groep voor a samenleving, a sociale groep, die heb je motangen van nodig. Duurzame ontwikkeling, ja. Nou, dat die geweldig, maar ik begrijp toe dat we pleiten ook toe dat we zo toe oliefonds kon. Ja. Nee, omdat met betrekking tot het denken voor wie etaki, vast wel wan bestrijd armoede, om een poesa maar in pina. En dat kan. Brazilië Lula presteren dat je in een termijn van maar meer dan 20 miljoen sama komen toe in armoede. Door duurzaam te investeren in asandi de mens. Ja? Maar wij bieden taki party pakket o zorgen dat je sama komen toe in pina. Daarom we bestrijden. Ja? Maar we bieden taki één. Even sama maar van een pis doti. Ja? We bieden een doti. Twee, even sama pikin kan guasco. Boe ontwikkeling financieel ondersteuning voor a pikin kan guasco. Alla mante u zorgen dat je kisa pikin in school bangi. Anga nyanyane be. Ja? Zorgen dat je asama fende wan woko. Fu solugwen sefi, fu de trots denk je man kwa usu, at di donen stoel luko TV atake yem komo to woko, omdat min solugu mi omanga mi piking. Ja, maar mi no mugo tampa ini reife toto fu wan parte mo ginwa, wan pakket fu 100 SRD, da uiteindelijk na de sama jeseli de sandia de verdienen. Ja? Dus amoni mu dona sama. Efu wan sama na abi osu ayuwa usu, umugi huursubsidie, fu yepien pai, voor ayu fausu. Ja? A kinderbijslag moet voldoende. No a resolutie die de taki na fopiki na mooi ma kisi kinderbijslag die. Eta je fa sama sigi so fa se die pikan kisi fa la wana. Volgens de VN-verdragen die we tekenen, dat je maar discrimineert op grond voor a feit dat je sama bi mooi ke fopiki. Ja? Dus a duurzaam want teke a people fu want teke de sama futa na da utakie ina I verdien futanya pina dieta ya je verdien fu libyen ke wan libi sama en ima bia bibi de da de myang wan young mams don karos ne wetaki da beina ye sitaki bu furu fu de smafu e shenke amas de tevrede wan yami geboren fu wan doni ja. Nee, ja, geboren voor Donnie. Gadu me keu ala fasima kande. I kans di kisi no man enkefa atawa ikisi utaki yumu kisi ook toe. Ja? Te den beurse gwa buitenland voor de piki go leli voor daikon voor fende wambuk. I sefi mu man fenja kans de voor Gwanda
dai kon aan wan bom pampila I sene wan wo ko ima solo kuise ma ook tu yo ma ye pita wa nya famille nga den wan de ko so be fi igrabu dat na fasifa we denki me ko taki a deel daarom wan pisimu mangwa wan olifants who understands man maar ook te voor je op een pikin bedrijf hier aan bij zeven voor tapu. Daarin we bij. Oké, mooi Tori. We gaan met je verkiezing van Abob Tampu. Abob ay soy mooi. En ala de ay so mooi. Ube luku di ube abia sanya 30 November a crack meeting. Daar soy kabatan we na chai pi partij mandwa sande. Ja, voor jij zo voeren sama op de been. En zij dat is in een toe, jij in je positie. Look at jij in de coalitie dat we mij kon, koli, hij bereiken janga de sama itaki mufende wansanyete, mufende mjali pampila, mufende mwoko. Dus de sama di kwape na jefi tak kenki mukon en abob mujai nya kenki di mukon. En daar be mooi. En no we go richting 15 februari, want 11 februari apart hij op 30 jaar. We pak groot uitbakken. We zorgen dat je dagelijks sluiten aan naar partij. En no, a voorzitter die instructie kaba, baka bestuurvergadering is dit. Hoe begin lukuta pas de structuur van hoe begin konanga voordrachten op RR en DR niveau. Omdat hij zo een keer lang uit de malangamo. Die na 10 januari kabano. TV denk je maart omschrijf in april kandidaat stellen. Zo wil ik wel zou we pak groot uit zo aan haar 30-jarig bestaan? 30-jarig bestaan dat we holiwa massa meeting. Maar dat ook weet je. Oké. Goed, ik laatste Sani, ik begrijp. Voorzitter Ronnie Brunswijk voor ABOP aan Chan de Mantaki. Zijn de Mantaki precies? Want dat die Chan heeft bevestigd. Nee, meneer Chan bevestigd. Omdat na zo de oppositiepartij, de leiderscommissie Eluku, va uango mo bon ainya verkiezen. Omdat is al een wet kon die beperkt aan vrijheid voor de partij. Maar de partijleiders nos doen. Den dag hier kogo denki luku fa omdat uiteindelijk we een kenki kon op a regering voor 25 mei. Dus dat na pak ze maar na aftasten den taki en ook toe na diepi maar de mitjenke leiders voor direct na proces committee 25 mei 2020. Maar toch wel laatste white trouwens wangen NPSB wa faya kaba fa dat idee. We wan faya alamanya oppositie. Oké, goed. Nee, maar dan, utaki dat die voor si masabi, dan veel succes voor ons aan dit dawe. Oké, begin maar. Oké. Goed. Dat bij de Marinus B voor Abob. Sang, sorry, takanga, maar even. En natuurlijk kan man jo one picking primeur kouta genso. En een primeur ego abana zaak voor naar constitutioneel hof. Dat de kandidaten, maar dat temet jutaki dat ama de mai kosi me. En ja, eigenlijk de mama kosi me. Una tobi fare mai koju. Ona ta kintaki we taki don. Aya zo dozi do leg uit. Die de man kon aan de voordrachten voor coalitie Amzat. Tanki de man het draag voor sama gi na hof. Een onafhankelijk hof die moet go toetswetten en ja konde ja zo. En hoe bali tak yasan de anoan bunsani. Wij hebben voorstellen gedaan, bijvoorbeeld Abio Kantagi na Hof van Justitie CV draagt de sama voor het parlement bijvoorbeeld en met goedkeuring van het parlement dat de go naar president bij wijze van praten. Dat wang. Toch? En tweede wang, sama bekang doe een soort sollicitatie procedure wat commissie is benoemd binnen een nationale assemblee die ego luku sama die abi belangstelling voor bekawo kwa zo'n hof. Dat is sama be solliciteer
En daar commissie beoordeelde samen aan de hand van de kwaliteiten, de track records. Ja, voor de studie door voor benoeming naar een president. Ik heb een wet schrijf voor. Maar dat is niet gedaan. De man die effende taki, die defende een toevallige meerderheid in de periode 2015-2020. Dat de mij boko, de mij meke, de man oli rekenen aan no maar daarom meke mitaki neem ding politieke partijen kwalijk die de man longo gos dong a kabinet taki de go alikizan voor president. Je ziet taki a regeren na no an giles peki gi a parlement. No one do pour les peki de nabi. We taken. No one do pour les peki de nabi. Want hij bi les peki maar hij begin ergens taki you eke parlement sefi maar les peki gi you sefi. Eigenlijk Mrs. Simons eke voorzitter nobe mag woko mee aan a chai die den coalitie leden of die NDP chai nengo poti. Maar ja, en sefi voor NDP. En nou me lees de etappe. Ja, en dat die den Italian sefi. En voorzitter bede. Atak ya no de eisanga hi alkowasan. Ja, wanse de pocheng ab mandi wakagwa usu. Fika hi parlement bauvanga amzat de man boko meke douala sa de wani. Easy. Dus dat wat ik regeren in Italië, politieke partijen en de BCV, na binnen hek no waarde. Zo wat ik dat man kan ontkennen dat ik me mooi maar de man hek waarde na democratische principe voor meke de tama sevi abiwa inbreng. Ik begrijp. Dat de man doe de man sende nenkwe. De man be abi so haasti taki de no man wachti man na de man plan die de man sette potiso. Nou, die ayu do voorzitter wan behandel de neem voor de man voor oppositie. Bivie komen tot kabinet contacti de keur de neem voor coalitie goed ka. En dat de kiesi voorzitter mooi. Eigenlijk de man be waka gona vergadering jakai de sevi. Want dan zei wan de man contacti. Dus dat zogenaamd nesenego door dan de kiezening uit de toevoordrachten die go. Trouwens maar, regering zijn de konkang aan bivi taki a keur goed doen voor coalitie toch. En eigenlijk me vindt dat de man poe en ja bivi bikano parlement zijn de nego. Na NDP zijn de nego. Dat moeten ze duidelijk stellen in die brief. Maar ja, de man omlijsten mooi. Maar zoals je van de man de bezig gaan aan de eigen agenda, de man is spang aan volk, de man is spang aan eensgezindheid, de man is spang aan een nationale zaak. Daarom make ik mitei jutagi de partijen die wakagwape je bali na nationale zaak de go make ya president ko nationale zaak in het parlement na pe afoluku de vertegenwoordiger na pe te wani nationaal na assemblee ingo nationaal en hij niet kanto we nationaal go na assemblee dat go nationaal ape because ik van hof a constitutioneel hof daar dan een nationale zaak ja pe trouwens het zou een nationale zaak moeten zijn ja. Het zou een hof zijn die moet abiles peki die usabitaki de man janga goed fatsoen aan deskundigheid de man woko tap de woko die de abifudu. Maar no nou NDP hof. Een NDP hof toch want dat de man draagt de samen voor uit politieke kamp. En een voorzitter voeding benoemding. Ja, een NDP hof. Dan nou een kies aan een hof mo. En dat is een constitutioneel hof. We kunnen dat niet zo zien. Ja, man kan benoemen kopeketaki na dati maar ano dati. En tenminste een president die abemo voor nationale zaken aan die dat die president ben wijzen terug of tenminste maar ben taki nee u doasam boom. Dat je was maar jabi boati je meena ngakon en dat heb ik vaker hier gezegd. Maar de mij pemia spel, de mij wani bruya you, de mij wan die you ede. Maar jij go om de man sa precies sa de wani doang ahi hofia zo. Neem me ke de effectief benoem sama di de wani. De
man wani dua nationaal sangi sana konde. De man wani dua boen sangi sana konde. De man wani effectief voor stel de CV veilig. De eigen belangen de wani stel veilig. En dat is wat we hier zien. En ja, hier zaak van Hof, ja. Kan taki san hi kondo ayu da mi wan sabi so do me go vanuit taki Simons die ascende de nengwe dat ja gi aan taki na NDP ik ga daarvan uit hoor mino si abi fija senegwe a president taki e luku wan tuneya me go vanuit dat ja sede go taki NDP voordracht bika beb no poti samai trans de na taki HVB no poti samai de se na taki. Er is een NDP-voordracht en ik hoop, ik ga maar ervan uit dat ik een voorzitter van de Nationale Assemblée dus zo eerlijk voor poti tapapampila dat ik nou een NDP-voordracht. Dan kan je niet zeggen dat het een parlementaire voordracht is. Trouwens, de wet, een wet is dat die. Is ie? Maar de man, doet de sani, de man je wan fombu you, de man je wan die you. De mai wan fanya you ala so tu fasi. Soso gide eigi belang. Soso gide eigi. Sani fu de stel de san fu de veilig. Maar verder de manai spanga you. Maar ja, wolu ku fa toli aan so godo belangrijk ku kisi aan yunzu dati president keur de voordrachten voor coalitie bon. Kijk aba constitutioneel hof. Na ta se kokong na tori. Want leje ke va baya wilaya de technische fout. De technische man voor mij zo sevi. Abum? Maar i fenya probleem. Dat is een beetje een probleem. Oh ja, sabi. Oké, we hoop later hoe ze fix dat. Ja, dus hoe gaan verder? Dan, hoe begrijp ik van hoe dat kan gaan Marinus? Ben jij in een gesprek dat dat die massa Santoki voor VAP en Ronnie Brunswijk voor ABOP dat de man bij een gesprek en hoe begrijp dat je gesprek bij meer aba voel ik de mogelijkheden van den kan woko samen tapu RR niveau. Want dat doet sabi dat je een wet de die even biedt tapu DNA niveau dat de woko aan de CV. Dus a wet de verbieding. Want de partij een beetje atoli de rechter, maar ja vinden we niet. Dat is ook bekend. Ja. Dus dan de luku van de kan woko samen. Wie voeken dat je luku aan die piki zo mo fawe. Dat is de utaki bijvoorbeeld aan Amasa Ronnie en Sabina ook toe. Voor een politieke partij, BEP. En ik heb aan de wie in het bijzonder we luku dat je peweke busikone katampu politiek. En natuurlijk die een grote deel voor een gemeenschap, een busikone gemeenschap. En dat ben je niet dat je bep aan aanbouwen. Ko samen maar hoe dat je dat niet woko, dat niet lukt. Tenminste, hoe denk je dat je de haalbaar mo die verkiezen ja. Wasabi foude kan je bijvoorbeeld uit 2025. Maar die verkiezen ja dan. Hoe zie duidelijk dat je? Ja, zo ik al lukt. Maar sa, hoe moet dat je wel eerlijk? Hoe je het keert of draait? Om je man nou lobbyen, om je man nou via een boom. Maar wat politiek betreft, dan kan je het wel meegeven aan Ronnie Brunswijk. Dat je man na motanga buskonde leider. Wat politiek betreft. En dat had ik al eerder gezegd, mi bet. Dat je aan de kaba, dat je na aflobbyen. In aflobby Brunswijk. Kan je aflobby van model. Maar man, tide anno 2020 10 januari. Ja, maar na motanga buskonde politieke leider. En wanatanga wawang, dat kracht die hij straalt uit en die hij
Tjai kwado ook toe. Dat is belangrijk. En daarom die me zo heel gevaarlijk zijn. Die moet holy rekenen. Daarom me breed die persoonlijk. Met dat ja mijn persoonlijke zaak. Me breed die. Dat je tenminste aan make het duidelijk. Dat je en hij woko aan een NDP. Dat zei ding. Axim zei ding. Omdat we zien van Abob aan een NDP woko. 2010 komt die 2015. En te hebben we een leider die in het bijzonder effectief is voor jou. En hij werkt samen aan een partner die eigenlijk amadevi acquintie voor die amai werken die you. Amai via acquintie voor Jamaica op die you. Daar moet proberen voor Troja man. Daar moet proberen voor cijfer aan mijn weg. Maar dat valt mij proberen. Bika te tu ma woko sama sambego. Bika ala ubelo bi fasa ni be goto. Asa mo werke be goto. Wisi fa abe go. Maar op een gegeven moment, zeg maar 2013, 2014. Daar la zo toe sani. En dat is ook het probleem. Dat is dat chantage. Je Ronnie Brunswijk die zie. En ze de mij doen. Alleen die na verdelen aan heerspolitiek die de mij taki. En de mij probeer. Het moet aan busgone leider. Dus de man probeer voor. Zo goed taki hoe dan ook. Want busgone partij. Jij niet maar aan mozo aki bahala de tege. Dat de mij tege bet mee. Maar de man was schakel. En moet aan busgone leider uit. Door. Voelen ik allemaal mee en je coalitie onder andere. Maar hij lukt al hoewel Ronnie Brunswijk aan een abob jij oppositie. Maar je ziet dat de mij grona. Ik begrijp. De mij mo abi het zei iwan kan je balineng populariteit dan bijvoorbeeld beb die jij coalitie. Die abi mogelijkheden voor Dusani, maar jou de elk nou no si gabi ki kofali kisandi beb du anya coalitie jadea. Was het toch? Maar teme taki abaroni Brunswijk watanga leider a motanga buskonde leider met taki en nationaal CV maar hij doet onder die kapotje na tweede derde plaats. Brunswijk deno voor de leiders die wabi nationaal. Maar mi want teken vanuit dat buskonde invalshoek. Dat we gewoon nationaal. Je begrijpt? Omdat mi want mi taken het bijzonder aan jou ik heb buskonde sama fi verstaan en begrijpen wat sani. Omdat ik heb fout ik heb buskonde sama uwa no ma chaya konde ya. Uwa no ma tia konde wa bifu oko sama anga ta sama. Maar imu woko nga sama di wa halatu. Imu woko nga sama die ondersteuning tu inomu woko nga sama die wani boko yu. Masa NDP soi na dat die wani boko amota nga buskone leider di wabi. Bika di buskone sama no be jasibo no be ja ini politik no be abiso me dat kracht. Sani be du buskone de dat wou taki sanya be du gibuskone. Masa ni no be du eke fai du. Unde electo. En dan mika kai omensani kom. Vanaf 2005 onder andere die meer taki abaroni Brunswijk ke tanga buskonde leider go anya politiek. Da usi ta fasifasani go. Da ika kai belangrijk sani die chai ontwikkelen kwade gebieden. Das mano de insangami. Da bel me of app me direct. Lukwa pasifa choni jaar en jaar uit. Ana 2005 pasi de meketo. Maar tussen de periode 2005-2010 pasi asfalteer. Aso be guatape kwando a Ozues pasi fu guali bina. A asfalteer to.
telefoon be mando beneland a passato. En wama taigim taki de senyano belangrijk zijn. A digitale tv ja. Masa falisina wafu de hekman die jepi treka sania soto. En dan ala de sania fene pesi onder leiden funatanga buskonde rijder Masa Ronnie Brunswijk. Nee, mi bredi met tegu en tide bakataki. Mi bredi dat je mangi duidelijk aantaki anai wopanga NDP. Omdat de leider voor NDP je probeert voor cijfer aan maar weg. En dat moet je verstaan. Ik heb buskone sama. Dat je moet begrijpen. Ik heb buskone sama. Omdat ik voor een man probeert voor cijfer aan maar weg. Dat voor een goede band, een goede werk, relatie die de man bij Abia in 2015. Dat nooit een man. Maar daarom met hem tegen dat ik altijd niet go terug naar het moment dat die man kijkt dat die man teke document voor si i regeringsplan voor ko vergelijk. Bravo dat ik met hem tegen me van wo kwanga mi of aan wo kwanga mi. Ja dena so tu so kali wisi wasi so tu sania. En dan be jamane tia. Want hoe zit dat je ala de beleid aan de so tu sani di bebe chaigo. Ti dena dei. Akai de kai bepe konda de tijgen ge informatie. De man oma stude ke gelijkwaardige partners voor meke mofu voor gerechten naar regeringsbeleid. Maar toen bravo bij Japan, maar bij eis dat hij op. En dat je wat dat krachtige leider. Ik heb hem de aan prijzen me ko prijzen Ronnie Brunswijk. Maar je taki de feiten die de. Maar dat kind taki hoe dit ook. En tenminste mi breed die taki de man e probeer voor hoe ook samen aan NPS de mai vivi ik heb van begi aan de mai wa afaya en hij probeert voor luku aan VAP sande mogelijk dat die boom het is goed omdat die mo aan samadiwani gi wa halatu in wo aan samadiwani gi ruimte ook toe Bika wana umando anya konde ya tokum de ele kan au sefin luku isa feke bus konde sama yu wana umando anya konde ya yo abifu woko ngatawa sama maar woko ngatawan die wani gia ruimte die wani ondersteun you ook toe maar ino woko ngasama die wani cijfer die weg ino woko ngasama die wani poti ya wasai sport die wani broko you Uma die wan leider en te wat wan leider dan ondersteun uw leider Unoma di leider di noma taki aan our partner. Unoma di een leider die na ja en amen. Dat ben je geen leider. Want dan moet jij ook geleid worden. Maar tenminste in Ronnie Brunswijk hebben we dat daarom met een meer roep op hier dat je ondersteunen man. En zeker wanneer het aankomt dat je de mij bekijkmogelijkheden voor woko aan partijen als VAP, NPS. Het is goed. Na mij menen mino safa de man CV zing ja zo na. Kin taki menen we taki mino safa abobe zing. Maar ik vind dat je wat bus kunnen ondersteunen. Onder andere ondersteunen aan Ronnie Brunswijk. Dat je amamu go woko aan die kringen die amang kan make wisten telly. En dan moet je ook aan die kringen pe usten om aan telly. Dat is zo kalito. En daarom heb ik hem dat breed dat je duidelijk aan te gaan naar je aan NDP. En tenminste voor TPO sabi bravo. Daar maar hoor je een woord. En dan hoor je een woord ook toe. Omdat u ziet dat je abi daadkracht. Omdat u ziet dat je apoi vanaf die ateke party, aini regering, aini coalitie, dat we gabi die veranderen. En de veranderen die komen, na veranderen die komen, die chai ometas aan teweeg. Ef me lei dat ef me taki me lei. Ik kan bel me, taki me lei. Maar je sap taki me lei toch? Je sap taki na kind taki me taki toch? Dat is sabi. Look what you need passi de. Tebe do foto be na data usin god di do fu nyadi baka injai. Maar die na de ye gwacho ni dai kombaka. No ye gwali bina wata dai kombaka. Je si do foto. Na belangrijke infrastructuur sani die fene pesi. No acha poma tapu de mai belu ya to. Mana san di no be mang, sani di no be mang.
San jabe ma me taigi ya. No, de ma iluku te ife chat up se anda to. Sa me taigi ya na sandi no be man. Ma di Ronnie Brunswijk go. En het bijzonder dat feti jama ifeti gibus konde. Dat daarover me abien. Maar taigi tu taki amana i do onder te wetaki aba nationale leiders ook toe. Amana i do onder. Dat ik kan verder zeker na tweede, derde plaats. Jo verder Ronnie Brunswijk. Daarom ik hem dat ik buskone ondersteunen man. Maar ondersteunen man voor ama woko samen aan een partners die respect aan ook toe. Om ondersteunen man van mijn woko aan partners bij mij kies je ruimte ook toe. Omdat u sapt dat je inderdaad aan de partners de a buskone kan leveren een bijdrage, een leider kan leveren een bijdrage ook doen aan ontwikkeling van Kone. Maar meer nog in het bijzonder aan ontwikkeling voor binnenland. En toen zei ik met taki dati, omdat me roep op Daki, sanya me du kibi mo. Am de duidelijk pewe go. Daarom ik me daki mi breiti. Dat je dit duidelijk aan te kennen. Je hoort kwanga NDP. Het moet duidelijk dat je eke volk, you eke buskone begin sabi pay tampu. Tenminste even de baka leider ya. Isabi. Dan sabi pay tampu dat je je na se de we go. Amu de vraag dat je yo se wo hol you de so de ya. No, amu de duidelijk. En giwi zo dat de samenwerking boem. Omdat ik heb fout constateren, ik heb fout sohi taki. Tjo luku a fasi fa samenwerking ook al kasi di amotanga bika TP te gwa in een strijd. Ik heb fout taki binnenland boem ontwikkelen ja. Ik heb fout taki san ifu buskone mutu ja. Dat jou poti de mo shwaki man toch bara. No, ko taki. Ik heb van barganga Atletico PSD dat de ma holi mesha bangi. No toch. En dan op die mensen bangi de beste speler fine je poti daarom ik me taki zo. Mino taki de tama no boom. Maar me taki oba a beste amota anga man. Ja daarom voor me bien. Mino taki de tama no boom. Maar tegenwoordig de 10 januari 2020 Ronnie Brunswijk in aflooping. A man en amota anga buskonde leider die wabi politiek. In aflooping. Maar nee. Kan dat niet ja li wata ma uko fonting. Maar voor no tide zou het takis bij pseudo ja. Nee. En jama support doen ondersteunen man en tenminste een rechter beweging jama in meke die werking takia abun. De man doe ambu zou het takia gewoon toe. Ik heb va de man gona gesprekken aan president Oefen taki abeka gota afasi. En toen sap taki Ronnie Brunswijk ka gontong wafu Gambigi. Eigenlijk amo Gambigi nationale leider. Akans de dat je maar groeien tong ming. Akans de aanwezig. Maar ik hoor je die na petaki. Tenminste aan rechten die ik aan. Ik heb al piki you. Taki abung. Wie taki aso. Hoe vind je taki a correct. En a dene persie. Dat samenwerken inderdaad bespreekt. Anga de oppositionele partijen. De man die onder andere samen de maar keur beleid af die er voert tegenwoordig. En dat de man ondersteunt de servie. Omdat doe ik heb buskone wano man doen. Dan ma woko aan het tawa samen. En mitaken kaba. Te woko aan het tawa samen. Dan de tawa die gi jou kasi. Dan de tawa die ondersteunt you. Dan de tawa die zie you. En aan de servie ik gelijkwaardige partners. Amude sama die zie yosi. Die bijna na begi me go begi ala day. Die wani doengi you. Anomude de sama de. Maar tenminste, aini NDP-regering na swasanye wani de. Nee, met de no wani onder andere Abob Ronnie Brunswijk mo aina coalitie. Dat moet duidelijk gezegd worden. En dan niks voor beleid aan het pampila aan die dat die aan weet ik veel de sandi de maar weer leggen uit in 2015. En dan de sandi. Maar na puur gewoon taki omdat hij mij sta erop. Omdat hij mij zo in dat kracht. Omdat hij mij kom op. Nou, we hebben gezien de maar voetbal naar Bendy Benje de.
Zie? Dus hoe kan Guevara, hoe kan taki omesani aso? Maar belangrijk is we zo je breedte, tenminste je taki aso. Bravo, angachan, de man doet taki de man vivi. En we taki eigenlijk de man fiengo, de man setting. Ayuroko helemaal, ayuroko. Omdat we kan buskone unokat jadu engi bangimo. Asan de naiteli mo tegenwoordig. Jawa pesi peye teli u peye lespeku. En toen aan kanta ki alle libidi u jaini aso, da mo gabus konde leider aini politiek, da ma jaini oppositie. Nee, u musolu gutaki amo gang bus konde leider am jaina coalitie. En dat je jou tampe ke bus konde ne baka, dat je fene peshai. Maar dat je zit met dat je taki de ma wan schakelen maar uit. De ma wani weke bus konde, wa ma bitaki, dat amo shwaki bane de ma itaki. Eteke. En maar voor beb kan maar nou lobby samen taki, maar dat is het. Ibe abi toezetel. Waarom de ma gwanga tawa? Wan fika, amare dati. Chaman ko uit de woorden nou mensen ja mai taki voor chaman taki wa woord. Wai give. Ibe gere. Nee na abi kakiti toch es den ale die ja mi taki aan Sabina. Maar mi asjama voor coalitie overleg dit toch. Au Malaysia maar herhalen coalitie overleg voor chaman wan leg mi uit. Ja maar ze even dat arai woko. Ano kan taki yang awam maja ini war regering dau no map taki fuse ka regeringsbeleid. Dan ate abi polo bele ma fosi da yo longo taki taki ya sande no lobby mi no denki de ma deur fu taki de no lobby san sevi. Wat is sterke leiders van Odu? Even wan verandering, even wan verbetering, even wan kwafesi. Wat is sterke leiders van Odu? En dat is soi kaba, samet taki ana sani fu nyu sani taki umu luku. A soi kaba mi kai gito. Sinds Ronnie Brunswijk gwijn in 2005 aan die regering, ja, is een drastische verandering. En dat zijn belangrijke veranderingen. Alla de taas aan je kwabaka. Net door dat bijvoorbeeld, apasi meke gwabro kopondo, asekato. De verandering die we zien als even komen wijnen, gwamaro wijnen. Nou, omdat dat pas niet sekato. Luko opalani sama buskone sama volgens mij wabe waka opalani maar no we waka opalani alleen door dat kracht dan make mogelijk taki modellen zetten dat u kan pai mo goed kon fu waka nga opalani maar botola san fu be waka fosi wabe pu be fu gwa opalani sefi wabe be baka en alla de sanya make taki san gomo bete safi en dan ook about dat san inai go wan lazy. Kwa telefoon san die wetaki ja telefoon san seka. TV i konto. En dan zo go safi na. Dus at dat kracht de kabana leider ya nena leider. Inaf de een sang ami. Maar me taigi tide. Me taigi me kei fusta. Me kei begrijp. Me kei sabi. Me tega tef taigi tide to. En dem tega tef taigi. Dan i maliki. Dus we ondersteunen leider. A verkiezen die we goya na verkiezen die we poti swaki man. Na best of the best we poti direct. Eke buskone me takianga. Dadelijk kan we taki nationale zaak. Mam tagi taki te we bigi au sefia inyo su ese ka usani fosi. En hoe ai fora masana gemeenschap wanga ta nasi. Maar no amam ko tagi taki na vade mai kaya sani na etni sanga weet ik veel. Mekere ma ulide mofu. Se ka you sefi ondersteunen leider diabi figi you. Mek mano kokoli. En hij discrimineer. Maar mianga baramu libibung. Ulibimu gwafesi ujabaka tu misi. Sama na uko pumi. Efu mi bala busko de bala no langa na gini sama no mkokoli. En de kakaye etnis. Maar sinds jou bede, uwa be yede meke tanga fu meke a pasi guachoni. Sinds jou bede sama abe efeti na pasi fu osues fu meke. De kakaye etnis stempoti de baka. Stempoti a tanga buskonde leider. A mietake ya tide. E de makaye etnis e ya etnis. Onda ta sama nou dwengi. En ta sama dwengi to. Sama dweng. Buskonde leider gotanga pu feti jeno. Ana buskonde partij sta erop no.
Dat de makai etnis. Mana sama abi fi nyo doing. Luku fa mongo tanda di sural kowegwe. Mi taigi utaki en tu mi taigi ad mi taki altijd. De politieke partijen fu. De no men sudo socialisaki anga ero baka wahwang. Tenminste mi breiti. Kyo aliki abob de mai taki aba owe de mai taki aba ero gebe doti toli. Yo mu denki gwa de president tu. Maar de multinational se konfu wo kwa nyakode ya want teke setting I need een onderhandelingscommissie toe. Eke buskone. Omdat dat we via fivu buskone ungo vertaal giden. Ungo vertaal fi giden multinationals jeko. Omdat we want to foto maar isi don gewoon in de commissie. Dan e mai denki. If de mai teke chuku of usa de mai do, I don't know. Maar tenminste ko governor itaki de mai abi bombo nuleng. Maar de man na ima uit afifa buskone fa. Cha multinational gwanya buskone fa amu yepi de sama. De man na ima uit dati. De man na ima teke dati ai ni de overeenkomsten. Nee. Maar je governor itaki de wan libi buskone bigi jai ni dat tenminste. Au busu taki wa wortu aba afifu de buskone sama ai ni de. Ja toch? Uluku I am go to China akone new coffee camp de to. Masade sandi de maidu. Meke besuisje. Snap mo. Meke besuisje. Opo kai gibi vergaderzaal. De sande de boy van konde sefi no ma hali de sitomba de sande no. Amato man meke de man poti duurzame sani. Meke de man doet duurzame sani ai niet de pesi. Meke de man opo atjosu bijvoorbeeld. I begreep. Mikre ma bau siko bijvoorbeeld. Look, I am go jaini broko pondo. Zeste na de mai fetjanga wa internata achoni fu de pikego. I am go no ma se kasan de fakaba. Bijvoorbeeld even na money probleem. Want misef no sana probleem ding. Internaat de. Mesa van ai do ting ali jajape. E wa paite sande. Maar alleen me so yi fustanti de. Wie begrijpt pewego. En daarom ik midden tevreden. Eén. En aan feit dat Ronnie Brunswijk giet duidelijk aan een montanga buskonde leider anno 2020. Dat kan hij ook aan NDP. Omdat de mij zoeken voor cijfer maar weg uit de politiek. Voor verzwakken man. Maar tenminste hoe zit dat in een woko. If de cijfers nijlei. If de moves stap aan veld. Wat aan veld man. Doet dat dit op veld. Hoe zou je veld. Hoe via veld doet. Ik begrijp. En ik heb veld in te ondersteunen het beste sayabi. En voor deze Ronnie Brunswijk naar het beste sayabi nono. Ik heb buskonde met takanga ja. En hoe ondersteuning. En het liefst meka ma wokong asama je telling. Meka ma wokong at partij je telling. Je gi okasi na roep. Je gi okasi na stem fu buskonde. En ga de partij de inwoken. En tenminste hoe zit aki de vingerruimte zeker tussen 2005 en 2010. De ruimte vinden. Wie wanneer wie nou een baby mi? Je doet interviews bijvoorbeeld aan ministers die woken in de kabinet. En dat je. Dat je. Maar dat is met een interview die me doet, die me je, die me verneemt, die me fiet tessie voor den zeven. Natuurlijk, alla samenwerking, abien sani. Maar pay de fees, if pay si taki jou ven jou draai, u do sani ju be mu do. Maar make jou hold die vast. En me hoop taki awandi aan bope wan fire aan een partij als NPS en VAP dat de mag mekeding dat is even go aini werking. Omdat tenminste wie aki taki aanso usabi taki bumbu voordeel ka jaini. En wij luku ti de corona verkiezingswens da kaba, maar we luku gwe te aini afasi fu dusani, a ruimte fu dusan gibus konde dat hij inderdaad te a samenwerken o de aan de partners de wabia bibi wabia shi taki inderdaad de mau fende a ruimte fu du awo ko gibus konde. Dus dat hij na petro potentide.
Dan, eigenlijk, mina next mo. En mij ook zo next mo toe. Hoe de 14 minuten over 2. Ja, 14 minuten over 2. We sluiten af. We sluiten af. En dan... ik wens je een fijn weekend. Natuurlijk denk je weekend ja. Ahi taki vragen of. Odete. Isabi. En dus ta wiki dat we volg van Sani e Wakago mo fawe. Even one Sunday, me go sabi tapu 89255148 of 8788547. De boya gimme duidelijk ete. Onten uitzending voor SID odai. Dus dat die later ete. Dan altijd ik kan lukken ete. At via herhaling daarvan. Of zo niet. Ik kan vinden ook toe. Tapu YouTube. Associeer kanaal of a Facebook pagina ook toe. Goed, dan wens je een fijn weekend. Even berichten die ik kan lezen ding. Dadelijk. Ja, maar dat hem taki was ama app koya dat me taki fu bravo, maar me am fake te masa Dubai. Dat me taki. De man taki de ta man op boom. Ja, bi ta politieke mensen die na buskonde picking ook toe. Maar mitaki aba amotanga buskonde leider no. Misikaba, ja, een politicus. Ik ga asa bina. Ja, bi fare kaya man fudu alfa isi. Isabi. Ja, bi wan batterij aan buskonde politiek man. De man boom. Dat ja. Ara twijfel. De man stuk voor stuk de man bi de boom. Maar mitaki aba atanga buskonde leider nu. Ja, dat is mitaki. Goed, fijn weekend. Dan teken we een mooi idee man vawe. En dan we met jou even ta wiki baka. Let je zo na Associe Radio. Dat is na 99.7. En natuurlijk een herhaling Oja TV. Fijn weekend. Vade vai nyai, vade buia.